Wij volgen de agenda zoals we die in uw lijst opgesteld hebben, zei Trui Alting, de voorzitter van het dienst. Maar eerst een technische taaljochting van de taskforce uit. Daarna zal vrouw Weda kwaad ingeen op een politieke achtergrond. Als dat West had... Maar wie teken je bij het kruiske, roept een oud man op eerste wiegen. En wij bidden de Hoekstraat, Hoogstraten en Bolt. Of dwarren die het net aan om je te verschijnen. En laten ze hem de kastanjes uit het vuur helje. Correct, Kees, wordt uit het broeinest achterin wij roepen. Wie pikken dit net, wat meer nemen wil? Dat we u hier de wet vastskruwen litten? Zo op mijn voorlichting, je mag je neer te zieken. Kees Krul, mijn stimband dat de Titanic aan optakelen worden kan, viel te stiepen. Zit Rijn en houdt de wielers oerbekende posterboppen de holle. Oren volg je en stekken een eigen exemplaar tot de loft in. Kees wiest op het tekstboppen zijn kopje en raast het uit. Koordereert! Een gjalp die toch het grootste pad van de zeel oernomen wordt. Er ontstaat een ritme in die posters, een tribale doens, als dampende boppenlaag op een massaal droegen onvrede. Je weet het, dit programma doet een protten met poëzie. Maar ze noemen ook wel mij een echt boek, om het zo maar zo te drukken. Want ik kreeg een mailtje van mijn gast, Koos Tiemersma. Hij zei, ja, ik ga eigenlijk een heel mooi boek kunnen coördineren. En daar wil ik eigenlijk wel wat over vertellen. Het is actueel. En ik moet sinds ik had lezen. En het is ook nog een heel noffelijk boek om te lezen. Dus ik denk, ja, kom maar eens del. En mooi dat er even best, Koos. Welkom. Kom maar. We beginnen net het boek. Want ik wil toch maar daar even over muziek beginnen. Oké. Want we kennen die natuurlijk vanwege een heel soort skruwerij. Ben je nou eigenlijk begonnen als skruwer of als muzikant? Want je had nog in een band zitten en daar had ik nog wel mij leert mij die in even mij of net? Ja, lied. Ben we het vader maar worden zelfs nog een keer. Wanneer wie dat? Dat wie in 92. Dat is al heel lang lien. Ja, en daarna hebben we het Noord-Nederlands Liedjesfestival hebben die in. Dat hebben we woon. Dus wij winnen wel aardig aan de gang. Een cd maken, maar skift. Dat weer dan het bandje dat ik in zie het. En ja, dan ben we maar een beetje alternatieve route ben we in langs boeren en zo. En dan hebben we in Borkerij en hebben we een soort optreden. Een boeren de Jean noemen we dat. Dus dat hebben we die in. Ja, kun je dan wel teksten van leren of best eigenlijk een hele muziek wil stoppen? Ja, nou, ik ben er nou wel maar stoppen, maar ik maak je wel vaak oerzettingen. Dat doe ik dan nog wel gauw. Voor Ernst Langhout heb ik een aantal oerzettingen maken. Doe maar mijn boekenweek geschenk en dan kan ik een soort optreden met Ernst. Die ook daar helaas stongen is. En ik heb, wat dier dat met die? Ja, dat die wel wat mee. Dat vond ik een heel naar bericht. Want ja, ik hoor goed met Ernst. Nou, we kennen Ernst al een ontzettend leven man. En ik echt een vakman. Ja, daar heb je een protte willen mee gaan en dan in een ziek en voort. Ja, dat mooi ermee wel, maar ik zei, dat doet me echt wel wat. Ja, dan is het leven vreed, hè? Ja, dan is het leven vreed, ja. Nee, ik had het helemaal net verwachten, dus dan jij dat. En je dat zo. Ja, uiteindelijk is die net heel lang ziek geweest. Hè? Nee, dat ging samen niet in. En eerst die brongen al, dat werkt al zo vervelend. En doe dat erachteraan. Nou, hoe vond het met hem? Want hij werd toch een hele hippie. Ja, nee, dat is weer machtig, jongen. Wat hebben wij een willen, hoor. Dat is schitterend. We zitten vast in liften op Tresor. In Tresor has een lift bij Gelies. En dan zit aan de ene kant door de staps erin. En hij hier alle apparatuur erin laden. Maar dan mag er aan de andere kant weer uit. Dus zulke dingen, hè. Dus, dat is weer echt ernst. Ernst die gong zijn eigen gang. Maar een vakman, hè. Ja. Een muziekman. Ja, als er een keer een microfoon van de snuit hier, dan... ik had een nummer van Lennon oorzet. Mind Games. Zeg je het boekenweek geschenkt dat ik hier, dat die ik oor John Lennon. En nou, dat nummer dat is best wel lastig om te zongen. Nou, dat klapte er net toch in één keer erin in de studio, jongen. Dat was net, weet ik, weer diep onder de indruk. Dat waren magische momenten. Hè? Ja, dat zijn mooie momenten. Ja, echt wel. Dat was op een gegeven moment trok in met schreeuwen. Dat leidt hij beter? Of wie is klein met de muziek? Of hoe dat ging? Nou, skift voelde uitelkoor. Ik heb een paar hele mooie maten. Foppe Jacobi en Bouke van der Heijden en Foppe die verhuizen. En nou, dat houdt op. En ik kies geen meer om nog een nieuwe band te beginnen. Ik heb geen tijd voor reis. Dus toen ben ik, ik dacht, man, een liedje wat langer. Dus ik had er een verhaal van maken. En dat verhaal ik instuurd van Ray Lioritz, mijn prijs, en die woon ik. En ik dacht, nou, dan kijk het blijkbaar wel. Ja. Nou, toen had ik dat verhaal uitgebreid aan een boek. En dat waren de leider. En de rest is geschiedenis. Ja, daar zijn hele mooie boeken op die naam. En daar staat Rink van der Velde, prijs nog woonde, is Piet Japik prijs. Dus, ja, kom maar weer. Ja, kom maar op met die prijzen. Ja, kom maar op. Ja, en dan kom je uit bij het boek wat... hoe lang is het nou uit eigenlijk?
Nou, een paar maanden. Ja, het is maar correct, hè? Wat Ja, dat dat mag betreft. ik. Ja, dat is naar uit. Ja. Koordereert, het verhaal van een Fries dorpje. Ja. Daar dreigt toen heeft het een wienpark, hè? Ja. Ik had in de Nijs een wienmoenenpark. Maar het het geen Fries wienpark of niet? Ja, nou, voor mij wel. Voor mij is, als ik het zou maken, dan is het geef. Ja, het dorpje het Vieren. En wat een beetje van de hoorn leidt, dat zwaart voor ophef. Nou, en vertier op een rare manier, maar een hoop gedoog in ieder geval van vaststanders, tjenstanders. En de beschrijft eigenlijk aan de hand van 18 persoonlijke portretten, een beetje liedje verhaal, hoe dat proces gaat in zo'n lieds dorpje. Ja. Ik dacht even nog in eigen skiertnis. Du bent boerenzoon en oors, nevens mij, moest in Heid, een boerenplaats, ooit opgaan vanwege een industrieterrein, of niet? Dat had je heel goed opzocht. Ja, dat klopt. Is dat echt een soort leidmotief van dit boek, West? Nou, een beetje vol. Want de kist nog zo mooi aan de gang wezen. Er zijn altijd wel dreigingen en dingen die in op je waai komen. Nou, en dat heb ik in Vieren dat ik beschreven. Ja. Dat is een denkbeeldig plakje. Ik had eens een beetje uit Einemwaai. Dat is een oorboek van mij. Ja, van het boek van Sienna Verlinde, daar had ik al eerder. Ja, precies. En Vieren kwam er ik al in voor. En ik dacht van, nou, dat is een mooi plak om dat Wienmoenenpark, om dat daar del te zetten. Ja. En dan woe ik wel eens onderzoeken wat voor uitwerking had dat nou op mensen. Ja. En in zo'n dorp zitten zelfs altijd wel breukelintjes en basten. En die worden dan in een stuk wieder. Dat kan je wel zeggen. Want ik had er zelfs research verdiend. En plakken, dat dan een plak vonden, nou, dat is het mal. Maar hetzelfde als bij asielziekencentra. Hè? Dan is het precies hetzelfde, dan krijg je dat ik. Ja, want dat was de Zijstel. Het boek 6 del als een streetje in een wienmoenenpark. Nou ja, streetje, daar ben ik gewoon voor. Hè? Dus, Ja, dus zeker, het gedoog. Maar het is ook vooral een verhaal of verhalen 18 in totaal om meesken en emoties en hun grilligheden, hun jaloezie, de roddels, alles komt erin voor. Hè? Ja, nou ja, maar dat speelt het altijd mee. Dus je kunt nooit zeggen van een persoon die is voor of tegen zijn wienmoenen en dat is het dan. Daar zit direct te presenteren. Maar ja, wat best toch voor een man? Wat speelt er achter onder dat petje? Nou, mensen hadden een geheim. Ja, precies. En dat wil ik altijd dan wel even zien laten, want dat bepaalt vaak hoe de boete functioneert. Ja. En dat is bij deze mensen ik zo. Dus er zit er een man die zit op het hoorn van het dorp, Melle Moentje. En Melle die is wend om voor de hobby moentjes te bouwen. Voor in de tuin. En dan krijgt er in zo'n wienmoenenpark erachter op zijn vleer. We zijn al emotioneel, hè? Ja, die wie nogal emotioneel. Ja, ik moet even vol verklappen. Maar, en dan lees ik uit hoe dat al gaat. Ja, een dramatische lijn in het verhaal. Want dat wie natuurlijk wel de object. Er had in principe 18 personen, zou ik het even zeggen, opviert. Ja, wie dreig om daar een reële lijn in te krijgen? Nee, dat vond ik net. Die liedse verhaaltjes, het dreigt gauw te ontsporen, hè? Een soort persoonlijk verhaal, of niet? Jawel, maar uiteindelijk dan als trolleest, dan is het zin dat die personages, die komen in elkaars verhalen voor. Ja, maar moest er als crew heel bot in best verdwijnen, of niet? Of gaat dat op een gegeven moment vanzelf? Dat gaat op een gegeven moment vanzelf. Ik doe het al langer. En dan gaat dat uiteindelijk wel volle makkelijker als in het begin. Dan mag je echt oerel om denken. Nou mag ik oerel om denken, want dan mag je een hele protobal in de lucht houden. Ja. Dus het is altijd wel goed opletten dat iemand die het hier had in het begin van het boek, dat er aan het eind van het boek nog had. Je moet wat consequent zijn. Ja. In wezen is het heel in Einemek al een beetje dien. Ja, daar heb ik dienen. Dus hij had het een beetje dezelfde opzet. De stijl is wel hoor, maar het had wel dezelfde opzet, ja. Er zitten prachtige dialogen in. Hoe doe je dat? Observeerst u of doe je eigen tekst en stelst die voor? Want er is bij die personages aparte en oren dialogen als bij een oor natuurlijk. Hè? Ja, die praten oor zoals een oor. Die is groffer. Ik praat altijd snel, door is het traag. Hè? Ja, dat werkt het zo. En dan moet je gewoon goed in de holle houden. Hoe zit hij in elkaar? En hoe docht hij in? En hoe zoer die ervan? Er zit een snackbar eigenaar zit erin. Ja, die praat heel oors als in een woorden geleerden die als de moederman. Als de moederman en als Trui Alting, de huisdokter die de pastorie opknapt had en die te wennen. Amsterdam wennen had. Juist, precies. Dus dat werkt het alweer oors. Ja.
Ja, maar mooi al je typstra's bij elkaar. Ja, dat is wel zo. Ja, maar dat is het waar vaak, hè? Wat vind je in dat opzicht het belangrijkste dat het heen bloedt als dit boek lezen haast? Het proces, de emoties van de mensen? Ja, ik wil zien leren hoe mensen reageren. Net zozeer de kant van het wiemoenen. Nee, nou ja, dat is de katalysator vaak. Ja. Nee, maar ik wil zien leren hoe mensen reageren op zulke ingrepen. Want Ja, het komt bedreiging hoor. Het zijn best wel grote ingrepen. Hè? En elk had een mening over wiemoenen. En ik ben eerlijk zijn, bij het onderzoek ben ik geen eens inkomen die het mooi vond. Nee. He, de meeste, nee, elke keer zei van ja, het is nog een tasting van het landschap. Maar ja, daar ben ik ben net, we binnen dat ik net consequent in. He, het landschap is, ik ben al wat ouder en ik weet hoe het landschap de 50 jaar geleden uitziet. Nou, en dat wie heel hoor, dat het er nou uitziet. Het is nou een soort van industrieel terrein is het zuiver haast worden. Vogels binnenvoort en alles. Dus en dat speelde ik allemaal in dit boek. Dus, ja. Kun je het wat anders zien, dat Friese landschap van nou? Nou, de binnenstikken, daar kun je beter maar een beetje rust voor uitzien. Ja, goed. Nou ja, ik was op de fiets en dan krijg ik pijn in de buik van. Wat is nou ja, ik ben een veldman. Ja. En ik mocht altijd graag in het veld omtwerken. En dan ben je wend dat er vogels binnen en alles. En als het nou zo is, dan is het zwart. Ja. En op plakken, daar komt haast niet alleen meer voor. Nee. Dat is net mooi. Net mooi. Je had al eens hoe wagen om te stoppen met schreeuwen, daarna ben je weer terug in. Ja. Ik ben een keer dat we om 2010 heen, toen had mijn uitjouwer doel, Friese persboekerij houdt op. En nou ja, ik denk, misschien is dit het moment om er een punt achter te zetten. Maar toen kwam het e-book op. En dat vond ik wel weer een uitdaging. Ik denk, nou, dan maak ik toch maar weer een boek schreeuwen. Dan is het wat raar. Dus toen ben ik toch weer begonnen te schreeuwen. En soms publiceer ik mijn boeken net alleen nog op papier, maar ik als e-book. En smaakt het dit weer naar meer? Nou, op dit staat net. Ik had dit boek eens te jaren, maar mijn laatste 2 orenboeken, die ben ik bij Minuutjouwer, het nieuwe kanaal, binnen die verschijnt de invaller en Quist. Die hak eens wat schreeuwen of de opzetten hak maken in de coronatijd. En toen we er in een hele soort tijd kwamen vrij en ik een soort inspiratie wil. En nou, dit is eens het laatste van die traaien dat nou gepubliceerd wordt. Dat nou ga ik eerst maar even rest om. Jou eerst maar even del. Ik jou even del. Dat is gruwelijk. Korderit, leidt in de boekwinkel. En anders kun je denk ik wel online bestellen als e-book. Zoals er een stuk uit vallezen willen. En zoals vertellen willen wat vallezing is. Uit welk stuk? Ja, nou, er is een stuk. Het initiatief het nam trok een herenboer. Abe Bolt is dat. En die beziekt het orenboeren erbij te krijgen. Die in het plangebied zitten, zeg maar. En daar had er een adviesbureau voor inschakelen. En 2 mooie van het adviesbureau die komen te lonen bij Roan Hoogstraten. En dat is een boer, nou, net echt een succesvolle boer, laten we het samen zeggen. De beleid is zuterig en hij bakt er eigenlijk niks van. Hij komt ook al voor in mijn boek Einem. En die krijgt hij niet in 2 van die gledjanissen, krijgt erop bezitten. En nou ja, hoe dat het, dat lees ik dan in dit stukje even voor. Dan zeg ik maar gewoon wat ik kijk bij muzikanten toch. Dit is een blijf in de orde wien. Koos Timmersma. 2 jaar jeder winnen ze voor het eerst del komen. De 2 gledjanissen die daarna een heel tijd grutter plak in zijn lippen innemen zoenen. Het wie diep in die gest, dat heugt hem nog. De wind ziegde om een pleert zinnen. Ze hingen in witte tosken. Dat wie het eerste wat Roan opvoel, doet luiten en knol van Invest haar maar een kantoorhandje vasthielden. 2 mooie die het net wend wienen om te lezen maar een wantrouwige boer als hij. De manier dat ze op oor het hiem tripken en om haar hinnen gnuifden, wie hem net omgingen. Maar de smarge betonplaten onder haar Italiaanse skon en de pleets die het namste zuteriger afstutsen hier, ten de glonje de Tesla dat de heren in oer komen wienen. En die op schietskenne banden bij ons de sleet opstelt stier. Als een toonbeeld van succes, mooie die het maken hienen, zonder dat ze er haar voor in het zwitwerkje masten. In Samwijns hoe Roan, ik wil eens bij in het hiem oprieden willen, maar de hand ontspant op een maar leerbekleid stuur. En dan maar een druk op een knop, het Ruud stil voor het zakje litten om in te wutten steen, of beter nog, om zijn statussymbool, maar de jermtakken nonchalant naar boeten hingend, al heel zelfstandig in parkeren te letten.